Ruth stond als lerares voor de klas. Ze past graag op haar kleinkinderen en de honden en doet nog veel meer andere dingen voor de mensen om haar heen. Haar dochter Ingeborg wil haar moeder graag een bloemetje brengen. En daarom ben ik hier. Altijd een leuk moment. Een hele goede morgen. Hallo. Ik ben Iris. Oh, wat gaat er nou gebeuren? Niet schrikken hoor. Bent u de moeder van Ingeborg? Ja. Ja? Ik heb een bloemetje voor u. Ja. Ik denk dat de dochter u gaat vertellen waarom u een bloemetje verdient. Wat een mooie. Ja, nou, het zijn eigenlijk meerdere redenen. Want je staat altijd voor ons klaar met de kinderen. En en papa is 2 jaar geleden overleden. En ja, je probeert heel goed je weg te banen en je nieuwe leven zeg maar op te zetten. En dat doe je zo goed dat Annemarie en ik, mijn zus, daar wel heel trots op zijn. Ik wil wel even zeggen, wat ik doe is niet echt bijzonder hoor. Ja, want, is dat voor iedereen Nee, dat is echt niet waar, want ik let ook heel goed op mezelf. Maar en ik heb heel veel vriendinnen, die hebben ook allemaal oma-dagen en alles ertussendoor en zo. Dus ja, en ik vind het leuk om mijn kinderen te helpen, waar ik het ook kan. En ja, dan krijg je ook wat terug natuurlijk. Ja, wat zijn hartstikke trots op u. Verbaasd. Ja, dikke zoen. Ja. Voor jou.